Oh ja, dan gaan we heel hard waaien. Oh, dan gaan we schuin. Chicken feet. En je kunt ook nog je rug knabben met het nageltje. Kijk dan. Ade de Nagel. 3. Ade de Nagel, denk ik. Kijk. Het is al allemaal weg, hè. Nee, Stefan. Oh, schoenen uit! Gert-Jan, die witte schoen in de klomp. Lijkt een beetje jatten van de Grieken. Zeg, hou nou op, man. Laat die kinderen nou eventjes gewoon met de klompen spelen. Geef die klomp nou, terug, joh. Nee. Kijk, daar hebben we de klomp. Daar gaan we de klomp rond de wereld. Dit is de Kloggy Reporters Hongkong. Daar zijn we voor. Ahoy! Nee, Stefan, het is niet. Nee, Stefan, het is niet smeren. Het is wel even anders hier in China. Het is een ander land, dus het is gewoon anders. We gaan hier binnenkomen met die Volvo Ocean Race boot. Die boten hebben natuurlijk wel wat eten meegenomen vanuit Europa, maar ze moeten natuurlijk ook aanvullen wat extra's en zo. En dan gaan ze gewoon naar de Chinese supermarkt. En dat is wel interessant, want hoe gaan ze nou lezen wat er in het pakje zit? Ben je aan het vissen? Ja, het lijkt alsof ik hier in een aquarium sta, maar dit is de supermarkt in Hongkong. Okay. En ik ben eigenlijk een rondje aan het doen om in te kopen voor de lekkere opleiding. Het is een blik vol met verschillende soorten nootjes. Super lekker. En gezond. En gezond. Hoe ziet het er dan uit? Wat neem je allemaal mee? Ja, het is, we hebben de basis vriesdroge maaltijden. Ja. Dus dat is met z'n tienen, 3 maaltijden per dag, van een ontbijt, een lunch en een avondeten. Ja. Maar daaromheen, daarmee halen we eigenlijk niet zo hoeveelheid calorieën. Dus we nemen mee proteïne bar, milky bar. Dit is mee goreng, hot and spicy. We gaan hier waarschijnlijk onze... Weet je wel dat je 2 dagen lang on fire staat? Oh. Chicken feet. En je kan ook nog je rug krabben met je met het nageltje. Kijk dan. Dit is de zeilmakerij van de Volvo Ocean Race in de boatyard. En dat wil zeggen dat alle zeilen hier gerepareerd worden. En we hebben daar het zeil van Turn the Tide on Plastic, dat ze natuurlijk weer helemaal gesloopt hebben. En deze mannen die plakken dat weer in elkaar en dan kunnen ze weer met een zeil als nieuw vertrekken naar de volgende etappe. Op een Volvo 65 liggen allerlei zeilen gestapeld aan dek in die grote zakken. Waar zijn ze eigenlijk voor? Wanneer gebruiken we die? Het is tijd dat we dat eens even gaan uitzoeken. Hoppa, let's go! Aan boord van de Volvo 65 hebben wij 9 zeilen. Oké, de wind komt hier. Wacht, ik ben even de wind voor je. Nou, als er nou weinig wind staat, dan zetten wij hele grote zeilen op, want dan willen we zoveel mogelijk druk. En dit zeil heet de Masthead Zero, want het gaat helemaal tot het topje van de mast.
En wat als er meer wind komt aan de wind? Oh ja, dan gaat het heel hard waaien. Oh, dan gaan we schuim. Te veel zeil. Te veel druk. Dus wat houdt dat in? Dan moeten we naar een kleiner zeil. En dan gaan wij naar de J1. En de J staat voor jib. En dat is in het Nederlands een fok. Als het nou nog harder gaat waaien, dan heb je de J2 als het heel hard waait. En dan kunnen we zelfs nog naar de J3 als het echt stormt. Dus dat is aan de wind. Dat is als we tegen de wind in moeten eigenlijk. Aan de wind is eigenlijk helemaal niet leuk. Aan de wind is langzaam. Wij willen met de wind mee. Wij willen voor de wind. En dan halen we weer ons heerlijke grote zeil erbij. De Jenneker, die heet de A3. En dat is meer een soort ballonzeil. Dat is een heel vol zeil. Maar op een gegeven moment dan wordt de A3 ook te groot. Want dan gaat de boot in de golven duiken en dan kom je gewoon bijna niet meer vooruit. En dan hebben we dus wat wij noemen een kleine spie. Dat is onze stormspie en dat heet de fractional. Die gaat niet helemaal tot het puntje van de mast. Voor de wind stormzeil. We zijn er nog niet, want nou zijn wij aan de wind gegaan en we zijn voor de wind gegaan. Maar we kunnen ook halve wind varen. En daarvoor hebben wij in de Volvo Ocean Race een nieuw zeil, de J0. En dit zeil is mijn favoriete zeil. Ja? Daar gaan wij zo lekker knetterhard mee. En is het niet duidelijk? Dan kun je allemaal Carolijn vragen in Scheveningen. Maar niet allemaal tegelijk, hè? En vingers opsteken, één voor één. Ik wil! What do you think of these clogs? Amazing. Would you like to have them? Yes. This is the prize. Houd je waffel game. Do you want to play? Yeah, definitely. Okay, let's play. Come on, boy. Houd je waffel. Houd je waffel. Vandaag in Houd je waffel spel hebben we Team Axel Nobel. Dit is Luc Mooi. He's quarter Dutch. De andere drie kwart komt uit Nieuw-Zeeland en Australië. En hij is Trimmer Helmsen bij ons aan boord. Simeon Tien Pont, he's obviously one of Holland's finest sailors, having won the prestigious award. 100% Dutch, as you can tell by his massive frame, big chin. Ronde 1, 5 vragen, elk goed voor 20 seconden. Question 1. What do we eat kibbling with? Is it A, peanut sauce, or is it B, garlic sauce? Garlic sauce. Well done. Question 2. The symbol of Den Haag is a stork. Is he standing on A, one leg, or B, two legs? One leg. Very good. Yay! Question Ado Den Haag, hè? 3. Ado Den Haag, denk ik. Our king, Willem-Alexander, did he ice skate in the A, Olympics, or B, in the 11th City Tour? He must have done that. Oh, that's good. Well done. Question 4. Which animal will you find in the North Sea? Ooh. Is it A, the zeeleeuw, or B, the zeehond? I don't know what either of those animals sea are. Sea lion or seagull? No, it's not a seagull. Seagull is a sea dog. Yeah, but it's a seagull. A sea lion or a sea dog? A seal. Yeah, that's good. Good question. 4 out of 4, that's really good. 1:20 already. Yes! Which celebrity visited the race village last time in Scheveningen? Is it A, DJ Chesto? Or is it B, our king, Willem-Alexander? King Willem-Alexander! Hopefully he does it again. Secondes kunnen worden ingezet in ronde 2. Het eten van de stroopwafels. Maar dat doen we wel, geblind. Go down. That's it. Hard left. Yep, big down. There you go. Left, wait, that's it. That's just it. Team Axel Nobel vindt zichzelf terug in de subtop. Maar helemaal bovenaan bouwen backing met Team Brunel. Respect, because you're the only one that didn't spit about. Kijk, Hollandse glorie.
Kijk, dag verse vis uit Scheveningen. Geïmporteerd en hier in Hong Kong Island. Een Nederlands visrestaurant met een echte Nederlandse vis uit Scheveningen. Patrick. Lekker, eindelijk wat normaal gebleken. Een haringje. Vers haringje erbij. Mag ik proeven? Zeker, zeker, zeker. Hollandse nieuwe. Lekker uitje erbij. Lekker hoor. Hé, hey, Patrick, hoe komt die vis hier nou? Ja, werkt dat? Ben je wel tegen ons eigen seafood, twee keer in de week uit Scheveningen naar Hongkong. Okay. Dus binnen 48 uur vanaf de veiling is het in Hongkong. Ja, hier in Hongkong is natuurlijk een hele klus om verse vis te vinden, maar in Scheveningen zometeen, de finishplek, een stukje makkelijker denk ik. Precies, toch? Patrick, dat is het. Dus kom iedereen naar Den Haag, naar de Feminish, de Ultimate Destination, en dan gaan we lekker vis eten met z'n allen. Daar kom ik ook mee. Ga ik goed zo, absoluut. Ik ben op een haring, hoe zit het? Heb je nou eens twee honger te laten? Oké, ga lekker zitten, gasten. We staan hier bij Carlo en Carlo heeft weer een nieuw weetje voor ons. Ja, klopt ja. Dus ja, zoals je ziet, we hebben hier alle zeilen nu op het voordek staan. Zoals je misschien niet realiseert, zijn deze zeilen ontzettend zwaar. Hoe zwaar dan? Bij elkaar weegt het ongeveer 800 kilo, maar dat is denk ik te droog. Nat weet ik het niet, maar ik denk dat het bijna zal verdubbelen. Dus dan zit je zo rond de 1600 kilo natuurlijk. En we zijn natuurlijk altijd bezig met het verplaatsen van het gewicht op de boot. Dus als Bouwen zegt van jongens, ik wil dat het gewicht wat verder naar voren gaat, dan moeten we alle zeilen dus naar de punt slepen. 3, 2, 1. En als hij dan 5 minuten later beslist dat het toch naar achteren moet. Stel de golf over, dek en wind. Je bent gewoon de hele tijd bezig met gewicht even eigenlijk. Maar ook binnen dus alles, de tandenborstels, de zonnebrillen, de bedjes, het eten, alles moeten we verplaatsen. Het lijkt allemaal romantisch, een beetje zeilen over die wereld. Maar 80% is gewoon sjouwen. Ja. Gewoon hard werk. Kikken. Ja. Jezus. Het is allemaal weg, hè? Let's head down to the beach today, we say oh. Hey Peter, nou je door bent, kan je even een quizvraag voor deze week vragen? Goed plan. Bij welk team heb ik de afgelopen etappes meegezeld? Weet jij het antwoord? Schrijf het in en hier op deze link kan je het invullen en dan maak jij misschien kans op dat hele mooie VIP treatment pakket in Scheveningen bij de Ultimate Destination in Den Haag. Oh, hij heeft zijn hand eraf gehaald, zag je het? Ja, maar dat ging te snel denk ik. Ik weet het. Hey Annemiek, ben je al klaar? Is het gelukt? Ja joh. Alles shoppen? Jeetje, Mina, wat een klus. Hoeveel tassen heb je hier nou staan? Nou, dat is een goede vraag. Voor 22 dagen. En als het nou langer duurt? Dan hebben we een probleem. Dan moeten we op een houtje bijten. Ik heb het leuks voor je. Ik denk dat het nog wel past. Koekje met gelukswens. You never know what next week will bring. Je weet nooit wat de volgende week zal brengen. We are with the Clarion reporters and we like to get more fans in France. El can Papito! Can you please ask our fans if they can sign up on the Facebook? Yeah, yeah. Yes, for sure. Yeah? Alors, surtout, ne signez pas ce truc, parce que c'est des charlots ces mecs, hein. D'accord? Allez, salut. Oh, goeie! Bedankt, hè! Hey, Johnny! Toppie, hè? Een vriendje overal.